hier is Harry Oonk. Dankjewel en goedemiddag. Ik wil even terugkomen op wat we net hebben gehoord over het idee. En dat wil ik met elkaar in verband brengen met de waarheid en de werkelijkheid. De waarheid is alleen van jou. De werkelijkheid is van ons allen. En je zoekt balans, maar we drijven uit elkaar. En wie achter de kudde aanloopt, die moet altijd door de stront. En wie zijn eigen pad kiest, kan niet verdwalen. Om die reden de cursus in balans. Om dichter bij de dichter in mij te komen, schreef ik mij voor een intuïtief bedrag. Intuïtief in. Voor de cursus intuïtief zijn. Dichter bij mijn gevoel komen, wonen in mijn gevoel, staan in mijn kracht. En de nieuwe werkelijkheid werd er mij in het vooruitzicht gesteld. Na een uur intuïtief communiceren en nog een uur intuïtief schilderen, dronken wij intuïtief thee. En toen na de pauze het intuïtief denken begon, heb ik heel intuïtief de cursus verlaten. De plek. Soms kom je op een plek waar je nog nooit eerder was. Vanzelf laat je iets na als je die plek verlaat. En soms moet je terug naar de plek waar je ooit een keer was. Om jezelf te kunnen zien en te weten waar je staat. Nou, die is lang over. Moet binnen 5 minuten, hè. Het is 1990. De balans in kleur. Het is het Van Gogh jaar. Met hier in Amsterdam het Van Gogh Museum. En ik citeer het een en ander van Van Gogh zelf. Want het was een geweldige schrijver, afgezien van het schilderen. Rood is lust. Oranje is feest. Geel is doen. Groen is zaad. Blauw is vrouw. En paars is God. Ik schilder niet. Ik verzoen contrasten. Ik schilder geen kathedralen. Ik schilder ogen. Ik zie de dingen niet zoals ze zijn, maar zoals ze voelen. Ik schilder geen werkelijkheid. Ik schilder waarheid. Ik tril in liefde voor de kleuren. En als zij zeggen dat het doek te snel geschilderd is, zeg dan dat ze te snel hebben gekeken. Dus, het is 1990. 100 jaar geleden schoot Vincent zich uit de tijd. Het is Van Gogh jaar. Het Van Gogh Museum in Amsterdam trechtert honderdduizenden in stuiterende files naar de poort. Er is geen doorkomen aan. Dus, wat doe ik? Ik fiets naar zijn graf. Auvers-sur-Oise bij Parijs. De stilte is naar hier verhuisd en bij mij ingetrokken. Hier is niemand. Hier is niemand. Ik ben alleen. Verder niemand. Vincent waart over een kerkhof in kleederdracht. Graftombes en schreeuwende dikdoenerij. Er is maar één boerengraf met op een argeloos steentje. Ici. Repose. Vincent van Gogh. Over het graf ademt de eenvoud van klimop. Dat aan klimmen nooit toekwam. Zijn laatste zucht bloedde. La tristesse durera toujours. Vincent woont in mij. Verhuizen, dat zit er niet in. Dankjewel.